Goedenavond, het is zaterdag 1 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Er is al jaren veel gedoe om deze skatebaan in de wijk Veerse-Poort in Middelburg. Na klachten van omwonenden moest hij uiteindelijk dicht in januari. Maar veel skaters kwamen in actie en daarom mag hij nu toch tijdelijk open. De gemeente gaat namelijk op zoek naar een andere locatie. En tot die tijd vinden buurtbewoners het goed dat er toch geskate wordt. We mogen eigenlijk weer skaten, het is feest, simpel als maar kan. Lang genoeg moeten wachten, nu 1 mei. Gaan we ervoor, hè? Nou, ik ben wel heel blij, want ja, het was natuurlijk best wel lang dicht. En ja, nu kunnen we gewoon weer steppen en zo en nieuwe trucjes leren. Vanochtend vroeg waren de eerste fanaten al te vinden op skatebaan Wim. En dat allemaal dankzij de acties die zijn gevoerd en de gulden middenweg die is gevonden met omwonenden. Als bedankje kregen zij zelfs een bloemetje. We vonden het natuurlijk ook een mooi gebaar van hun kant dat het gewoon nu weer open mag. En ja, we moeten de waardering een beetje naar elkaar laten blijken. Ja, en actie-reactie ook de positieve kant op. Over 9 maanden moet het nieuwe park af zijn. Waar is nog niet bekend. Tot die tijd wordt hier gesport met zo min mogelijk overlast. Ik denk dat ze heel goed bewust zijn van de waarde van het skatepark. En op die manier spreken we elkaar aan. Ja, hou het rustig, doe geen gekke dingen. Blijf van de borden af die er staan. Maar ja, kom gezellig naar Wim toe om te skaten. En voorlopig is hij niet weg te slaan. Ik ga het huis om te eten en dan kom ik gelijk weer terug. ja, ik ga hier heel lang zijn. Als ik niet hoef te werken, ben ik hier. Een groepje dorpsbewoners heeft in overleg met de gemeente Borselen een paar bermen in Driewegen geadopteerd om het maaibeheer in eigen hand te nemen. Wij vonden het zo jammer dat als de gemeente vroeg in het voorjaar gaat maaien, dat dan de leuke bloemetjes die hier groeien, onder andere de pinksterbloemen, dat die weggemaaid worden. En we dachten dat kan anders. Dus we zijn in overleg met de gemeente gegaan en hebben wij een voorstel gedaan van nou laat ons het maaien. En dan dus later op het moment dat we denken dat het goed voor de bloemetjes en de insecten is. Terwijl Borselen de bermen al gemaaid heeft, worden deze stukken pas op zijn vroegst volgende week door de dorpsbewoners zelf gemaaid. Wij proberen dan die pinksterbloemen uit te laten bloeien, dat ze zaad kunnen vormen, dat er volgend jaar gewoon weer meer opkomt. We zien dat de biodiversiteit sterk achteruit gaat, dus het aantal soorten en planten neemt af. En ja, we vinden het eigenlijk belangrijk dat bloemen en planten een kans krijgen. De dorpsbewoners hopen dat meer mensen hun voorbeeld volgen. We vinden het eigenlijk nu al een succes, omdat nu al de bermen nog heel mooi bloeien. Dus het geeft ons zeker een goed gevoel. Ja, alle kleine beetjes helpen, zeggen we dan maar. Dus op die manier. We zijn op het strandje van Sint Maartensdijk Scherpenisse. En ja, dit is geliefd, iedereen komt hier graag. Maar het ligt er nou heel troosteloos bij. En ik hoop dat de gemeente dit weer zo gaat maken dat er weer gebruikt kan gaan worden. De dam bij het strandje is al jaren lek. Wim Scherpenisse, een betrokken bewoner uit Sint Maartensdijk, hoopt dat de dam snel wordt gemaakt. Dan kan er komende zomer weer gezwommen worden. Ik sta hier bovenop de sluis en die is er om het water te verversen. Dus water in en water uit laten lopen. Dus dat de kinderen niet in vervuild water zitten, maar dat ze gewoon schoon water krijgen. Dus die moeten vernieuwd worden of gemaakt worden. Want dat is het belangrijkste van heel dit debat. De nood is extra hoog nu het enige zwembad in de buurt, Haastingen in Sint Maartensdijk, tijdelijk gesloten is. Dat zwembad wordt de komende 2 jaar gerenoveerd. Ik zou aan de gemeente willen vragen, doet uw ogen open. Het zijn de kosten niet, want zand is er in overvloed, gooit het tegen de dam. En kijk de sluis in het midden na en dat is het. En het werkt weer. En iedereen, zelfs de ouderen, de jongeren, iedereen is hartstikke blij. Wielrenner Mick van Dijken uit Collijnsplaat heeft de grote prijs Vorarlberg in Oostenrijk op zijn naam geschreven. De renner van het Jumbo-Visma Development Team reed in de laatste kilometers weg uit het peloton en kwam alleen over de finish. De wedstrijd bestond uit 9 ronden van 17 kilometer. En op het klimmetje in de laatste ronde besloot Van Dijken weg te rijden. Op de finishstreep hield hij 5 seconden voorsprong over. Ook Johnny Hogeland, afkomstig uit Ierseke, en Jarno Molbach uit Filipijnen deden mee. Ze eindigden op meer dan een minuut. Dit beeld zien we voorlopig niet meer terug. Lionel Fitch uit Kloetingen die scoort op een voetbalveld. De verdediger van onder meer Hoek is sinds de coronacrisis gestopt met voetballen. De echte reden daarvoor was dat we in principe niet meer normaal trainden. Kijk, je mocht in tweetallen trainen en voetballen met een bal deden we eigenlijk ook niet meer. En ja goed, geen publiek speelt ook gewoon een hele grote rol. Dus eigenlijk de elementen die er voor voetbal, wat voetbal leuk maakt,
die waren voor mij eigenlijk wel weg. Nu is er meer tijd voor zijn bijzondere baan bij dameyachting in Vlissingen. Fitch helpt mee het schilderwerk van luxe jachten als deze tip-top in orde te maken. En zijn voetbalervaring komt erbij goed van pas. Ja, je werkt met zoveel mensen, zoveel verschillende nationaliteiten. Je moet werken in een team en het team staat nog steeds voor Together Everyone Achieves More. Fitch mist het voetbal niet. Hij heeft nu meer tijd over voor andere zaken. Ik kan nu op zaterdag lekker met die kleine naar voetjebal. Dat deed ik voorheen eigenlijk nooit. Hij haalt veel voldoening uit zijn werk. Maar is het net zo mooi als een wedstrijd in de laatste minuut winnen? Ik moet eerlijk zeggen, dat weet ik eigenlijk nog niet. Want dit project is eigenlijk nog niet af. En dit is mijn eerste project als paint supervisor. Maar ik ben stiekem, toen die naar buiten ging, was ik al wel trots, ja. Na een rustige en ook vooral koude nacht zijn er enkele mistbanken geweest in Zeeland en vooral in Zeeuws-Vlaanderen, die in de loop van de ochtend snel oplosten. En toen kregen we een vrij zonnige dag met enkele onschuldige stapelwolken. Ook vanavond en vannacht hebben we weinig bewolking en rustige condities. Het wordt wel minder koud dan afgelopen nacht en daardoor is er weinig kans op mist. Morgen krijgen we opnieuw als vandaag veel zon en wel zijn er ook weer enkele stapelwolken, maar die zullen niet tot neerslag gaan leiden. En de maximumtemperaturen komen opnieuw te liggen tussen 9 en 12 graden bij een matige noordwestenwind. En dat is natuurlijk iets onder de maat voor deze tijd van het jaar. Maar goed, dit weekend was het dan wel droog en zonnig. Volgende week wordt het allemaal heel anders. Dan staat het weer in het teken van regen en ook buien. De wind wordt bovendien ook krachtig tot hard en gaat uit het westen tot noordwesten waaien. Maandag zijn er enkele onweersbuien mogelijk en is het nog 12 graden. Maar met die toenemende wind zullen de temperaturen in de loop van de week weer gaan dalen. En tot zover. Hierna ben ik uiteraard nog bij u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.